Hindoes in Den Haag vieren vandaag het familiefeest Holi Pagwa, ook wel bekend als het lentefeest. Holi symboliseert de overwinning van het goede op het kwade en een nieuw begin. Tegenwoordig vieren de Hindoes vooral dat we als mensen, ondanks de verschillen, allemaal één zijn. Iedereen viert Holi, ongeacht geslacht, leeftijd, sociale status of huidskleur. Gekleurde gezichten en één grote wolk van poeder, vandaag in het wijkpark van Transvaal. De verschillende kleuren stellen het begin van de lente voor. Voor de 45.000 Hindoes in Den Haag is Holi Pagwa het belangrijkste feest. Hey, Somali! Wat betekent het feest voor u? Lentefeest, vreugde, iedereen bij elkaar. Ja, wat zou ik zeggen? Maak maar plezier van en vrede. En hou van elkaar allemaal één blijven. Een beetje gezelschap houden met iedereen, weet je? En dat was het. 1, 2, 3. Het is onze grootste feest. Nou ja, een van de grootste feesten die we kennen. Buiten Diwali. En dit is een van de leukste feesten, vind ik. Aan de vooravond van het feest, gisteren dus, werd geheel volgens de Hindoe-traditie het kwade verbrand. Uitgedroogde bamboestokjes symboliseren het kwaad. Je moet toch eerst een ritueel doen, het kwaad verbranden, voordat je feest kunt vieren. Het oude moet afgesloten worden, dus het oude hebben we afgesloten door het kwaad symbolisch te verbranden. En ja, morgen barst het feest los. En dat hoogtepunt was vandaag dus met de optocht, dwars door Transvaal heen.